Het kan wel eens 1 maart worden voordat het eerste liepaaifoen wordt. Die beslissing docht Jan-Jelle Jongsma van het Frieske Geer. Nevens hem binnen de meeste liepen nog aan het bijtanken van de reis hierheen. Boven dat is het nog te koud. Het ijsziekerseizoen rint rond 1 april. In Ljouwert is vermoed de eerste peelslijn voor het nieuwe aquaduct in de westelijke invalsdiek. Die westelijke invalsdiek moet de nieuwe entree van de stad worden, maar een aansluiting op een heek om Ljouwert. Er worden de komende jaren 3 aquaducten bij Ljouwert bouwd. De heegste baas van het Noorse memmenbedrijf van Prins Dokkum stapt op. Het zou een privéredenen wijzen. John Erik Engeset zou net missen volle tijd kwijtwijzen willen om reizen gaan. Het vakbond CNV tint liek woest dat de topman zijn conclusies lutsen het uit de onrechts en de staking zien Dokkum. Er is een mysterieuze oehoe binnenbracht bij de vogelhelling in Oortrup. Grutte oele is voen in het Lauwersmagebied, maar wat er waar komt is een grutte ritsel. Het is bekend dat er een oehoe zit in het gebied, maar dat is een wiefke. En de vogel die het nou voen is een mansie. Joen en vannacht Rijn en een hudde eerste wien. Het wordt 2 graden. Morgen bewolking en Rijnwetter. Het wordt dan 3 graden en er staat een hudde eerste wien. Joens kans op ijzel en sneeuw.